Lange klinkers, korte klinkers en medeklinkers. Het alfabet heeft 26 letters. Dat zijn klinkers en medeklinkers. De klinkers zijn A, E, I, O en U. Die zeg je met je mond open. Laat maar eens horen. We zullen het in de uitlegkaarten hebben over lange klinkers. Dat zijn A, E, O en U. Hoor je dat ze lang klinken? Je schrijft ze met 2 letters. En we zullen het ook hebben over korte klinkers. Dat zijn A, E, I, O en E. Hoor je dat ze kort klinken? Die schrijf je met 1 letter. De andere letters zijn medeklinkers. Ze zijn hier zwart gekleurd.